Yo mensen, leuk dat jullie kijken naar deze gloednieuwe video. Vandaag spelen we lekker FUTDRAFT, het vervolg op de vorige FUTDRAFT. Ik heb een kleine aanpassingjes gedaan op ons team. Dit is ons team nu. We hadden eigenlijk ook Kalu erin staan. Alleen ik vind Kalu niet echt een hele goede speler. Sorry Kalu daarom. Ik heb Mkhitaryan voor hem in de plaats gezet op de rechtsmiddenpositie. En Robben in de spits, omdat hij dat vorige keer gewoon goed deed. Ik zeg, zoeken naar een fucking tegenstander. Let's go. Oké, we hebben onze tegenstander gevonden als het goed is. Ik zeg meteen spelen. Ik weet niet waarom die niet reageert. Hij reageert gelukkig. Ik hoop dat we niet tegen een te goed team spelen. Net als vorige keer. Want toen speelden we wel tegen een heel sterk team. En we spelen tegen een heel erg sterk team. Oké, hier gaan we dan. We een lekkere game spelen. Oh shit, hij is goed. Maar daar is Boateng, die Çalhanoğlu. Gelukkig deed hij dat goed. Dat deed hij heel erg goed. Oh, Luis Gustavo. Die moest hem daar wel gaan geven. Ja, want anders had het nooit goed uitgekomen. Mkhitaryan. Robben. Oh, zo, meteen de eerste kans in de derde minuut. Heerlijk, Robben. En daar wordt hij helemaal vrijgelaten. Onze Çalhanoğlu, die ook wel een voorzet kan geven. Maar daar is Blauwe Neuer. Goed gedaan van Rodriguez. Ai, dat is echt een kutpas van Johnson. Hele Rodriguez de bal pasen naar Lewandowski. En dan gaat die bal richting Arjen Robben. Is hij sneller dan Jokjak of zo? Weet ik veel hoe die heet. Oh, dat is jammer. Dat is jammer. Dat is zo jammer. Dat is wel goed gedaan. Robben. Oh, komt hij daar nog? Nee, jammer, jammer, jammer. Oh, liggen. Gaat snel liggen ook, Arjen Robben, maar ja. Maakt niet uit. Hij gaat met Bill nu. En Bill kan dan gaan maken. En dat... Nee, dat doet hij niet! Oh, shit, wat een lucky. Dat ik daar de bal weghaal op de lijn. Niet meer te doen, dat was echt dom. Nee, Neuer pakt daar de bal weg. Shit. Oké, daar wordt goed gepaast. Çalhanoğlu. De bal wordt nu gegeven aan Mkhitaryan. Robben. Oh, scheid. Zo, daar werd hij wel hard gepakt, Robben hoor. Maar maakt niet uit. Het gaat door het spel. Oh, dat is een mooie bal. Heerlijk, Lewandowski. En daar is de 1-0. Tegen een heel sterk team. Maar wij hebben ook een sterk team. Team Lewandowski. Luis Gustavo. Ja, ja, dat is een mooie bal op Robert Lewandowski. Kan doorgaan. Nee. Hij springt echt hoog, die Luis Gustavo. Hij doet dat echt goed de laatste tijd. Peacecheck. Die daar helemaal langs loopt. Luis Gustavo de bal geeft. Luis Gustavo geeft hem voor. En dan knokt Neuen hem echt hard weg. Di Maria gooit hij er ook nog in. Dit is niet goed hoor. Dit is niet goed. Dat is niet zo slim. Oké, nou heerlijk, heerlijk deze voorsprong in de eerste helft. Moeilijk. Maar dat is niet zo moeilijk. Want hij doet het niet zo heel goed daar met Messi. Hij weet niet zo goed hoe hij met Messi moet spelen, denk ik. Ik weet het niet. Dit is wel goed gedaan. En dat is ook goed gedaan. En dan wordt daar de bal goed doorgegeven. Robben. En Lewandowski. Ja, ja. Heerlijk. Robert Lewandowski. Bam. Bam. Slaat de cameraman. Maakt niet uit. Wat een goal. Met Robben, Lewandowski. En dan gaat die bal heerlijk erin. Wat een bal. Çalhanoğlu. Oh, hij wordt daar getackled hoor. Maar we gaan door. Çalhanoğlu. Die wel heel goed kan dribbelen. En dan de bal erin legt. De 3-0 is daar. De 3-0.
En dan wordt Robert Lewandowski verkeerd gestuurd. En nu ben ik er wel klaar mee met de ballen van Johnson. Johnson verlaat hierdoor het veld. En Bellarabi mag dan weer lekker gaan spelen. Want dat is wel een goede speler ook. Op een goede bal. Op Robert Lewandowski. Robert Lewandowski, die de bal. Oh. Zo. Goed gedaan. En daar gaat Bill. Bill kan zelf doorgaan, doet het niet. Dat is dom. Hij had de bal veel verder voor Bill moeten uitspelen. En dan had hij gewoon kunnen scoren daar. En dat is wel goed gedaan van Piszczek. Heerlijk. Diep de bal op Arjen Robben. Arjen Robben peest hem er langs. Arjen Robben. Arjen op de paal. Nee. Heel jammer. Gerrit Bill. Oké, dat is wel goed gedaan. Die bal wordt lang gegeven. Robert Lewandowski. Die daar er langs gaat. Langs één man. Langs twee. Nee. Bill bij hem nu. Ja, komt daar dan toch nog een doelpuntje? Nee, want hij paast hem naar Lionel Messi. En dan krijgt hij een penalty. Nee. En dan krijgt hij een penalty. En die moet hij erin gaan schieten. Met Suarez. Hij gaat hem door het midden. Nee, helaas. Helaas, hij scoort alsnog in de 80ste minuut. 83ste minuut, zeg ik het, moet ik het wel goed zeggen. 3-1 voorsprong voor hem. Of voor mij natuurlijk 3-1 voorsprong. Maar hij scoort dan nog een doelpuntje. Een speler die net speelde. Voor mij, tenzij hij nog een keertje met Suarez gaat. Want dan wordt het nog spannend. En dat laat niet gebeuren. Dat laat ik wel gebeuren. En hij maakt de bal af. Rolt de goal in. 2-3. Nou moet ik nog gaan oppassen ook. Team is naar voor. Gewoon weg. Juist. En daar is weer de winst. Oké, mensen. Als jullie deze video leuk vonden, druk op een blauw duimpje in de comments. Deze video wordt natuurlijk weer vervolgd. Want we hebben een winst te pakken. En dan zie ik jullie in de volgende video later.